Ja. Hallo, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Dead Island. Yo. En we gaan weer verder, we gaan wat missies doen voor onze Mike. Mike. Want Mike is te bang om het zelf te doen. Microphone. Ik vind de besturing van die auto's in dit spel echt kut. Maar dat mag iedereen wel weten. Je kan ook niet echt zeg maar terug. Zo van bovenaf. Oh, stop. Kijk blijf naar links. Forceer tetten. Volgens mij, denk ik. Daarbij. Boner. Instant. Oh, gaan we er goed even wachten? Oh, laat maar. Wauw. Heb jij een rijbewijs? Ja, min of meer. Cool. Oh, zombie. Handig. Die niks bij erbij, want dat is gewoon mogelijk oh, dit, hè? Zombie. Kut, mijn raam is kapot. Ik zie niks meer. Appetee. Maar in ieder geval over een maand of drie, Niels. Wat? Over een maand of drie komt Dead Island 2 uit, hè? Ja, dat lijkt wel een mooi spel. Als we dan weer 2 jaar wachten, of een jaar, zijn we zeg maar hipster. Kunnen we ergens oppikken. Dat is wel een goede shit, ja. Maar over hoeveel had jij hem eigenlijk gekocht dan? Want jij had hem. Ik heb met de Halloween special gekocht, was die ook $10. Maar die hadden hem al een half jaar geleden geüpload, volgens mij. Dus je had hem vorig jaar toen al met... Nee. Dit jaar was het ook een keer Halloween, hè? Mhm. Dezelfde dag als mij dus, ofzo? Nee. Jij had hem een paar weken later dan mij. Okay, ja. Ik zie er iemand staan en hij ziet er boos uit. Hoe gaat je licht ook weer aan? Ja, wat is er? Thee? Thee, volgens mij. Ik loop heel veel snel weg. Ik heb een irritante moeder en zo. Hè? Huh? Ik ben heel eventjes weg. Tot zo. Over de deur. Give me a sec to open it. Zullen we even weg was? Is dat een zombie? Nee, misschien niet. Come on, quick! Niels, ik ben bang. Niels? Er stond opeens iemand naast me en ik vind het eng. Oké, hey man. Oh, you want gas? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Okay. Unfortunately, the front entrance is blocked. Now, maybe there's another way in. See, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you. And take some canisters with. Yo, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. It's too friggin' dangerous out there. Niels? Niels, alsjeblieft. Niels, waar ben je? Niels, ik durf niet in mijn eentje. Waarom moet je moeder je net nu lastigvallen in de tijd van nood? Oké, hier ligt bloed. Fuck Niels, ik schrok me dood! Forceer irritante vader! Oké Niels, we moeten dus nu door via het dak moeten we. Via het dak? Oké, dat is best wel cool. Hoe kom ik op het dak? Je moet naar de achterdeur. Oh, daar ben ik al. Oh kijk, er is een zombie achter je man. Dat maakt mij niks uit. De zombie kan gelukkig geen trap lopen. Misschien moet die nog... Oké, we moeten dus hierin, Niels. Heb je nog een energiedrankje nodig? Ik heb nu zeg maar al mijn wapens vergooid aan deze gast die hier was. Al mijn wapens inpakken. Ik heb even neergeslagen toen hij beneden was. Hoppakee. Hier een monsters inzetten. 3 of 4 wapens eruit pakken. Uit zijn Niels, blijf. Ik was net bang zonder jou. Maar echt, moest je huilen. Shit, Niels! Ik kom al, maar ik kan niet zo goed trap lopen. Niels, wat is de knop voor het licht? Thee! De thee van tyfus, cholera! Hij doet het niet met thee, oh dat is thee. Oh shit! Wat is dat? Dat is Jan Moes' vader. Papa Jan, waarom ons? Papa de Jan Moes. Op zo'n keer. Op zo'n
Oh, op mijn hoofd. Nog een moes. Niels. Voedselrood, beenloos. Ik ga het niet redden, Niels. Waarom niet? Me. Waarom niet? Waarom wil je niet zonder mij? We gingen dit samen doen. Niels. Ja. Wat is hier het pakket? Waar de fuck van? Ben ik gespand? Nigeria. Wist je dat de hoofdstad van Nigeria Abuja is? What the fuck, ik ben echt op een hele andere plek gespand, Niels. Oké, dit is best wel raar. Nou, ik ben hem nu zeg maar zelf aan het soloen, want ik ben een goede boy. Ja, wacht even, niet verder gaan, man. Maar dat doe ik ook niet, ik probeer het niet, ik forceer het niet, ik word ook ergens anders gespand. Probeer ik dat te gaan? Ik ben bij Sina mooi gespand, jongen. Ja, ik ben ergens op een hele andere op plek op een onbewoond eiland. Hier, ik ben op een plek gespannen met level 6 zombies. Loop naar mij toe of zo. Ja, ik doe mijn best. Ja, oké, dat probeer je wel. Hoe de fuck kom ik hier? Level 7 zombies, wat staat dat op? Jullie zitten 320 meter van me af. Ik ben al mijn goede wapens kwijt. Dat is niet leuk. Zie je mijn indicator of zoiets, hoe dat ook heet? Ja. Cater. Fuck, het stikken van de zombies. What the fuck is dat voor raar zombiespel? Ik heb hier. Alsof er zombies zitten. Ja, inderdaad. Sterkt het cliché toch wel weer, hè? Zoveel zombies. In een zombiespel. Dood. Oh, ik zit hier ook bij allemaal zombies van level 6 en zo. Zombies van level 6. Is er iets fout gegaan, zeg maar? Ik weet het niet. Ik hoop maar dat mijn wapens niet respawnen. Ik zit 190 meter van je af. 170. Laten we afspreken op het dak, zeg maar, oké? Oké, dan moet ik even die quest op gaan zoeken. Als het goed is, staat deze. Turn out the gas point of zoiets? Ja, deze was het, hè? Oh, nou, dit. Oh, ik ben er bijna, man. Ik zie het. Oh, nee. Dood. Oeh. Ik ben nu zeg maar bij die ene gast waar we dan bij dat huisje waren of zoiets. Okay, hoofd. Die zeg maar achter zijn hek aan het poepen was en zo. Oké, dan ben je op een best wel hele andere plek. Oké. Ja, ik ben nu. Ik ben nu in een lighthouse. Of in een lighthouse. Bij die plek. Ik ga nu weer het dak op. Oké, ik ben er nog niet. Maar dat maakt niks uit. Ik was dus later gerespawnd en er zit een zombie tegen me aan. Ik ben helemaal op 115 meter van me af, man. 115 maar, zeg je. Maar ik moet nog 187. Oh, kijk, hij is er nog wel. En je wapens ook. Oké, mooi zo. Als je mijn wrench pipe maar niet neemt. Nee, ik wacht op jou. Ik ga het gevecht niet alleen doen. Come on. What the fuck, er zitten echt nog vet veel zombies, man. Nou, vet veel. Er zijn er maar twee volgens mij daar binnen dan, toch? Zeker twee zitten er nog, ja. Zeker weten. Leg jij kut zombie, kaartje. Neem even een energiedrankje voor je binnenkomt. Sjoef, sjoef, zombie. Zijn er ook Minecraft-automaten? Wel Happy Wheels-automaten. Oké, Niels, ben je er klaar voor? Ja, ik ben nu eventjes alles aan het opdrinken hier, want... Ik weet het, mijn staat vlak achter me. Oké. Zou ik denken, misschien kan je benen wel afgooien vanaf hier. Probeer het, zou ik zeggen. Hé, er ligt daar een pijp, die wil ik hebben. Een pijp? Oké, hier is ook nog een energy drankje. Ben je klaar? Kom, ja, doe het. Zeg maar wanneer. Leuk, nu. Succes, ik wacht hierboven. Oh, hij is re-healed. Nou ja, ga ik hebben. Ik pak de shovel. Oh shit, ik ben neergeslagen. Shovelen. Niels, ik heb je rug. Je hebt mijn rug. Wat doe je met mijn rug? Ik ga hem niet vermoorden. Shit man, what the fuck, wat level is dat bij? Ze is eng. Ze zijn te sterk, volgens mij.
Ze zijn best wel sterk, ja. Shit. Die Tuck. Ik wil dingen tegen zijn hoofd aangooien. Ik ga een shovel tegen je hoofd aangooien, gozer. Ik heb zelfs mijn sterkste wapen op zijn hoofd geprobeerd te gooien. Ja, die is dood. Ja, maar ik ben een throwing expert. Als we nou gewoon zo'n ding konden vinden. Oké. Okay. Ik pak even alles op wat ik oppakken kan en dat ga ik gewoon tegen hem aangooien. Oh, flashlight even aan doen. Oké, ik heb hier de deur even open gedaan. Lok hem naar buiten. Nee, wacht. Laten we hem naar buiten. Oké, okay, doen we. Oh, wacht even. Ik heb wat moois gevonden. Wat heb je? Oeh, nice. Stefan. Bam! Oh, dood. Zo, oh wordt... fuck! Dat oh, raakt nee, mij nee, ook. Ik ben je dood? Ik leef nog. Je bent dood. We zijn buiten. Gerespawnd. Hallo, wat de fuck gebeurt er? Ik loop nog voor en dan ga naar achter. We hebben hem wel verslagen. At least. Ik pak gewoon even alle wapens op die ik maar gewoon kan pakken. En die kruiden we dan gewoon door. Ja, maar volgens mij was er nog ergens één hoor. Ja, ik had hier een hele mooie. Die was van mij, ja. Ik had iets van een... Oh, hier zijn echt een hele hoop dingen. Empty cabinet. Hier, er staat iets. Volgens mij is dit Jermaine. Ik grap over Jermaine, hè. Jermaine is cool. Jermaine is mijn boy. Hier, slaan door. Oké, okay, dood. Oh, homeboy G. Oh, hier loopt er nog eentje. Oh, ik ben iets aan het openmaken. Hij is dood. Volgens mij hebben we het gefixt hier. Nou, zullen we gewoon even alles looten? Ja? Zie drankje. Is er ook nog wat voor mij om te looten, of heb jij alles al? Ik wel, alles voor jou. Nee, ik denk dat we deze auto kunnen pakken, of niet? Oh, hier is een empty canister en die moeten we iets volgens mij mee gaan nemen of zo. Ja, neem mee dan. Kijk of ik hier überhaupt iets kan vinden. Een fence plank. Oh, mijn goede wapens zijn verdwenen. Snacks, en it's open. Een steelful hammer. Spiteful hammer. Fab eigenlijk. Even kijken wat we moeten doen. Doe maar. Even kijken hoor. Turn on the gas pumps. Maar dat hebben we al gedaan. Dus dat is dan toch gewoon... Of moeten we dan deze zo aanzetten? Nee, hij staat aan. Oh nee, het lijntje zegt niet door ergens anders heen moeten. Hè? Waar de fuck moeten we heen? Er zijn wel een hele hoop auto's. Ik zie hier dat hier iets is of zoiets waar we iets mee kunnen doen. Wat zijn die handjes buiten eigenlijk? Zombies, help! Come on! Is er ook al eentje? Ik ben aan het vechten met een liniaal volgens mij. Liniaal? Liniaal recta. Nee, het is toch een mes. Het lijkt wel. Oh, dat ben jij. Ik wil jou niet te mappen. Cool. Acht jaar. Het is toch niet leuk? Oh, je kan ook nog trappen, dat is ook zo. Voesrood trap. Dat is ook zo, je moet ze uit balans brengen met je trap en dan dit. Zo. Die nek zag er raar uit. Oh ja, ik had die andere. Dan hadden we die grote dikkerd ook gewoon kunnen pakken eigenlijk. Zo. Ja, misschien hebben we veel te moeilijk gedaan, Niels. Oké. Okay. Maar ja, we hebben het gedaan, at least. Daar gaat het om. Ze noemt mij ook wel Niels de Slager. Niels de Zwager? Slager. Sorry, er zijn een aantal mensen waarvan ik hoop dat ze nooit een vriendin krijgen. Eén daarvan ben jij. Wauw. Wie vallen nog meer onder die categorie? Harm. Oké, zit Justin er ook bij toevallig? Ik ken Justin eigenlijk niet zo goed. Hmm. What the fuck, wat moeten we doen? Moeten we weer met die Pipo praten misschien? Misschien wel. Ik zie hier iets van M. Ik druk op M. Ik zie hier waypoint. Oh, we moeten een canister die liggen in die car. Die moeten we vullen met benzine. Oh, die dingen die we steeds weggooiden. Ja, die we op de grond aan het gooien zijn. Nee, ik in ieder geval. Oh, ik stel even de doeken van deze gast uit zijn kamer, hoor. Oh ja, ik snap het nu. Want nou heb ik zo'n ding vast en dan zie ik opeens weer een... Oh, kijk.
Wacht. Shit, ik hoor zombies. Ik ben nu even het hok van deze gozer aan het loot. Dat kan niet. Dat kan nog niet. Ik moet die canisters hebben. Canister, canister, canister. Oh, snap! Fucking fuckers! Zijn ze lief voor je? Refill the canister. Hold F. Heb je er ook al een of niet? Nee, ik heb dezelfde nog als jou. Auw! Dan ga maar, ik heb hem. Niet meer. Oké. Ik pak er nog eentje bij. Oh, ik heb hem ook weggepakt. Dat is heel vol. Oh, hij is al vol. Wat moeten we daar nu mee doen dan? Oké, nou moeten we weer terug. Oké. Ik zet hem in de... Zijn dit er dan voldoende of moeten we nog meer hebben of zo? Ik denk één, of gaan we voor zeker nog eentje pakken dan? Oh nee, er staat niks meer. Er staat nog wel iets van deze dat we die zelf mee moeten nemen, deze. Ja, die ik full, heb hem in de kofferbak gelegd. Oh ja, die moet in de kofferbak dus. Ja, what the fuck, heb je hem eruit gehaald? Nee, niet meer. Nee, laat mij erin. Oh, fuck. Weet je zeker dat je erin wil? Even maar in. Ja, kom maar. Kom maar. Oeter. Niels die heeft een toeter. En jij bent een loeder. Dan is het een loeder is, maar ja. Ik ga de verkeerde kant op, Nielsie Pielsie. Vind je het als ik je Nielsie Pielsie noem? Ik ben geen Nielsie Pielsie, ik ben Pielsie Nielsie. Voel je dan misschien... Zie mij tegen het systeem ingaan. Waarom? Keihard. Ik weet ook niet waarom. Maar sommige dingen die gebeuren gewoon. Sommige dingen kom je tegen in je leven. Gewoon mijn leven is toch makkelijk. Dat is een fase. Het systeem meegaat, man. Tuurlijk. Ga tegen. Auw. Dat zijn dat onze auto zo kapot is, maar dan spijt het me alvast, oké? Okay? Das onze kleine auto. Oh, fuck. Maar de besturing is echt lastig, jongen. Dat had ik al verteld, maar toch. Ach ja, je krijgt er XP voor. Oh. Je wordt beloond met XP door het aanrijden van zombies. Ja, daarom. Want het is helemaal niet jouw bedoeling niet om zombies aan te rijden, of wel soms? Nee, ik rij ze per ongeluk aan omdat het gewoon een kutsysteem is. Toch wel fantastisch. Maar wij, deze gast moet hem hebben, deze gast moet hem hebben. Ik kan hem geven. Hey. Veel kennis te vangen. Niels? Yeah. Wat de fuck doe je? Mijn canister. Ik kan hem geven aan Mike. Deze pakken zijn starting to stink. Ja, was met jou. Oh, kijk dan, wat gaaf. Ik denk dat je hierheen moet, Niels. Misschien. Oh, ik geef hem op. F. Talk to Mike. Hey. Vet. Cool. Barbecue. Daar heeft hij dus benzine voor nodig om mensen in fik te steken. Oh, hij staat huilen, man. Kijk dan. Cool. Hij is toch wel die steroïdenboy. Of hij... Of de stank, dat kan natuurlijk ook, want weet je hoe een verbrand lichaam ruikt? Heerlijk. Dat meurt, jongen, dat wil je niet weten. Auw. Dat is wat minder. Nee, dat is onze kleine Mira. Als Mira stinkt? Nu... Jan wil volgens mij wel weten hoe Mira dan stinkt. Nu kunnen we, denk ik... Nadat we onze shit hebben gerepaired, in elk geval... Ja... Ik heb best wel veel doeken op de een of andere manier. Hoeveel doeken heb jij? Ik heb 1230. Wat, ik heb maar 658. Oké. Okay. Waarom wordt het geld niet gedeeld? Ja, volgens mij wordt het geld wel. Nee, bijvoorbeeld sommige quests die heb je niet afgemaakt. En dan kan je nog doeken van iemand krijgen en dat doe jij niet. Zo doe ik dat niet. Omdat je dat nou doet. Natuurlijk doe ik dat wel. Jij gaat tegen het systeem in, gozer. Goos. Goos, hè? Wie zegt dat? Welke YouTuber zegt altijd van Goos? Zou je niet eens weten? Niels? Nou, volgens mij ben jij het. B. Harm. Of C. Oh, ik denk dat ik weet wat je bedoelt, ja. Wat? Je moet nog een tweede keer geld pakken. Ja, van een bepaald persoon. Hé, hey, maar kom nog maar even, want we hebben hier een missie. Goos. Want straks missie kan, nee. I'm not hearing anything here, this guy is farther away.
This may take a while. Bla bla bla. Altijd weer wat te doen voor ons, hè? Ja, waarom gaat het spel nooit in één keer goed? Dan heb je een spel van 10 minuten of zo, weet je wel? Ja, maar dat kost zo weinig tijd. Dat is zo van, ah shit, we zitten vast op een eiland. Hé, gelukkig is daar een helikopter. Loop naar de helikopter, weet je wel, klaar. Oh, what the fuck, hoe je daarachter staat was opeens heel eng, omdat je opeens je ogen naar voren kwamen. Swimmingpools. Anything at all. Oké. Nou, die gast heeft dit chille werk. Hij gaat gewoon een beetje met die radio kutten en zo, zodat hij die gast kan bereiken. Search the bar. Ik weet niet wat we moeten doen nu. Ik las het. We moeten voedsel halen bij de bar, hè? Bij de voedselbank. Ja, de voedselbank. Voedselbar. Nee, geen slechte groep. Ik zeg altijd slecht geld aan de voedselbank als ik ze zie. Maar ik zie hier iets hier boven ons of zo. Dat moet iets zijn. Iets waarom met vleugeltjes. Waarom is geen missie geselecteerd? Waar staat het op? Quest. Quest. Of food. Volgens mij is het de piece of cake, toch? Ja, maar er staat dus geen lijntje nu waar we heen moeten. Nee, we moeten gewoon bars opzoeken. Ja, maar... Search the bars for cancer foods. Nou, stap maar in. We rijden wel een stukje heen. Piepo de clown en... Wat? Rij jij nu? Nee. Nee, ik zit achterin. Maar ik zit van... Oh, hij gaat al. Achterin zit de baas. Wauw. Oh, wacht maar. Eigenlijk moeten we stoppen met de aflevering, denk ik. Dat kan wel, ja. Mensen, bedankt voor het kijken tot de volgende keer. Doei! Doei!